Zo, Sint-Jans met al zijn feesten is achter de rug. En wij gaan verder met onze koier. We zullen nou de oostkant van Sint-Jans bekijken. En wie is deze man? David Wiersma. Kadal 2 Sint-Jans. En hoe oud ben je? En ik word 4 augustus 81. En hier ben wie bij? Ik ben Gerry de Vries. En ik ben 70 jaar. En de man links? En ik ben Riens G. de Vries. Ik ben 47 jaar. We hadden alles om deze oude loods heen geweest. Een hele oude benzinepomper voor. De nieuwsgierigheid won het en we stapten erin. En vonden nog een oude smederij. Het bleek dat loonbedrijf Boersma hier nog altijd zijn bedrijf uitoefent. We zullen hem later in deze film nog eens tegenkomen. De oudere Sint-Jabusters zullen nog wel weten dat deze geluiden hier klonken. De geluiden van stoomtreinen die het Erpels hierweg de hele wereld inbrachten. Bekende namen waren hier Friese plantaardappel-export, Steensma en Van der Meij, Maison Gosseille en de ZPC.
Herma. Op 29 juni hadden de bejaarden hun jaarlijks reisje. Onder de vrolijke klanken van Aurora komen ze weer thuis. We vroegen hoe het voldaan had. Prachtig. Mooi weer troffen? Ja, ja. Altijd zon. Jongen, Ja, prachtig mooi. Mooi, dus wel genoten. Ja, ook fijn. Mooi. Zo. Hoe was het vandaag? Prachtig. Mooi We hebben dag. heel mooi weer gehad en we hebben een hele mooie reis gehad. Ja, we hebben wel even lang in de bus zitten van de ene plak naar het andere. Ja, Maar want het was een hele rit. hè? het was een hele rit, maar het was ontzettend mooi. Mooi, dank u wel.
Nou, ik ben 7,5, 68 jaar en ik heb hier 40 jaar woont. Zakenhandel en reparatie uitgehad. Alsjeblieft. Dus altijd op hetzelfde plak, man. Uit hetzelfde plak, man. Trouwt en hierin. Bedankt. Kom maar naar je vrouw daar, dan kom je op een foto. Nou, doen we dat. Johannes Kingberg, 82. Janse Kingberg, 82. Jaap de Kamp, 77. Ziet het aan. En 79. Nee. Anna Kraak, 73 jaar. Johannes Kengma had ook een sterk verhaal. Hoe zwaar ben je al? 200 pond. Dan haal je dat weg. Ja. Hij dan een paar dikke klinkers in de buurt. Ja, ja, maar wel een grote zak vol stenen in de buurt. Gaan we eerst even naar de ijsbaan, want er is hardrijden. Haaien Leeuwen opent de wedstrijd niet op Redens, maar op een Suzuki.
junioren krijgen je naar je. Ja, start in de Kardenier aan de Burgerman Kreidler. André Mulder noemen het. Maar we pakken even de 3400 kosten. Op kop houden we Reulinburger Dokken. Op zien HMB taart dan Wouter Vassel in het Lemmer. Dit is meester Renze Kooistra en dit is klas 1, 2 en 3 van de Westhoekschool. Meester Thij van de 4e, 5e en 6e jaars van de Westhoekschool. Nou, ik ben Jikkie Jonkman en ik kom hier een paar achter in de week bij deze kinderen op school. Dan van de Westhoek weer naar de kleuterschool in Sint-Jabek. Nou, ik ben Janne Meulenkamp, een kleuterleidster van Sint-Jacobi-parochie. Ik ben Joke Wassenaar en ik ben hier ook kleuterleidster in Sint-Jacobi-parochie. En wij houden straks een lawaai-optocht. En als we weer thuis komen, dan gaan we patat eten met ijs. Ja, doe maar.
Vrouw M. Noordbruis de Wal. En 85 jaar. Zoals je weet, ik ben Dirk Krol. Ik val even in voor Schuurman, die is met vakantie. En ik ben hier ongeveer 35 jaar slager. Ja, we hebben alle scholen van het jaar gehad, behalve deze, de openbare legere school. We zullen eens kijken hoe het er in 1982 om toe gaat. Meester Riefstra luidt de bel. Ik ben juf van Gelder van klas 1. De hand maar even opzij. Ja, goed zo. Ga maar door, Mark.
Wat mooi, hè? Goed zo. Vind je het moeilijk, Ingrid? Ja, wat vind je moeilijk? Meester Procé, ik zit in de klas 2-3 aan de openbare lagere school Sint-Jacobi-parochie. Ik ben meester Schuld en ik heb klas 4. Dit is water. Maar water, wat heel koud is geen water meer. Oh ja. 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 Dus hierboven, Noordpool, is water, maar omdat het daar zo koud is, is het ijs. Die kunnen gewoon omhoog, maar het is. Ik ben meester Riepstra, ik heb dit jaar klas 5 en 6 en ik ben ook het hoofd van deze school. Ja, goed zo. Nou, wat dat is 10, mooi. Nou, moet je goed nadenken, wat ga je dan doen? Ja, je kunt niet linken, dus dan ga je daar linken, dus dat wordt. Ja, goed zo. Nou, wat dat is 10, mooi. Nou, moet je goed nadenken, wat ga je dan doen? Ja, je kunt niet linken, dus dan ga je daar linken, dus dat wordt 3 en dan heb je eigenlijk heel veel van links. Ja, en nou, klopt dat wel helemaal? Ja, je hebt wel 10 van links, hè, dus dat komt dan. Ik ben Petra Dekkinga en ik assisteer in verschillende lokalen. 9, dan krijg je hier dus. Wij gaan maar niet met de jeugd te zwemmen, maar zullen eens kijken hoe tegenwoordig de Sint-Jabuurters de vruchten van het veld halen.
als mij graag eens visje, is ik ook aardig werk. Als nene om te denken, als om die Wietse kerk. Deze machine rooit in één keer 6 rijen bieten. Dan eindigen wij deze kuier, werd wij hem ook begonnen, bij de grote kerk.